Verzint is een avond hele in het cultuurhuis. Ik sta eigenlijk liever patronaat en dan zit er weg. En dat is omdat hij Hinger geen Herregodsfort is. Vuurstellingen Hingerij, veroven Hingerij. En Hinger geen Herregodsfort, dat is een revue, carnavalscabaret zeggen ze zelf, van Paul en Leo, het overbekende heerlijke slagerkoppel. En Hinger geen Herregodsfort, dat duidt eigenlijk erop. Dat was vroeger een wirtschaft in de stad, Wilhelminaplein. Daar stond een kruisbeeld en daar hing er loog een wirtschaft. Zodoende wordt dat in de volksmond Hinger geen Herregodsfort genoemd. Het is maar dat er het wet. 4 ganten geneten van een avond vol muziek, plezier, lachen, wat dan nog. En ik zou zeggen, gang met ons met naar Hinger geen Herregodsfort. Veel spas. Ik wou nog een schminken met lippenstift voeren, gemetend aan oude Germet. Hij kalde met vreemde en lachte gedaan, en dan links je finaal afgezwit. Besleten had hij vast te lovend gevierd, en zong wat er noemer een huihou gelier. Zing la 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 en zing ho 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 ho, en sokkel maar gaat heen en weer. Steek snap op commando de hengende lucht en schrabbel maar geen op en neer. Zing tra la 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 en zing ho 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 en boezening rijdt door de zaal. En volgen ze dicht jong, wat vindt ze ervan? En dan zegt ze dat is toch egal. Suzy de La Ruelle staat hier neben mij en Suzy is immer een van de hoofdpersonen uit Hinger geen Herregodsfort geweest, want het wordt de wietin van de wirtschaft. En deze avond is het dat niet, want het had een sabbatical of zo gehad. Ja, dat klopt. Soms dan ben ze een beetje overwerk en dan hebben ze een burn-out en dan hebben ze een sabbatical nodig. Ja, maar met alle respect, het is 2 jaar corona-strongs geweest. Daar had ze ook de wirtschaft moeten sleten. En nu kunnen ze weer met zoeget. Ja, weet je wat het is? De baan van mij is er 0, hè? Ja, dat deed het maar eens alleen. Ik immer werken en hij maar links en rechts en alles. En nu had ik gezegd, pak hem sabbatical en dan het maar. Maak het maar in de voet. Daar heb je recht bij. En de geestelijk is een avond eens gemütlich zetten en eens kijken wat ze ervan brouwen. Ik ga me eens zetten en ik ga eens zien wat er 0 ervan gemaakt had. Want angst, ja, ik weet het niet. Ik weet niet wat dan gebeuren gaat. Wir zijn gespannen, Suzy. Amuseer dich. Ja, dat ga ik zeer zeker doen. Ja, en in Hinger geen Herregodsfort doen ook Limburgse celebrities met. Zo kunt ze zomaar de koningin van het Limburgse leedje tegen, Beppie Kraf. Beppie doe ook in de fort. Als ze zo door is met die aankondiging, moet er dadelijk dat ding ook erin staan, maar dan gaan we groeien, hè? Ja, nou, doch dat maar. Ik vind het ontzettend leuk om te doen. Oké. In de Herregodsfort. Hinger geen Herregodsfort. Hinger geen Herregods. Ik gewoon zeggen ze Herrejot, hij zeggen ze Herregot. Hinger geen Herregodsfort. Ja. Alsjeblieft. Hey, en dat is dus veerovende onder de pannen. Ja, 4 avonden. Ja, er waren een aantal keren al gevraagd om mee te doen. En nu, ja, ik denk gewoon een keer meedoen. Stream in de agenda en 4 dagen in dat ook. Chic, ja, echt leuk. Wie gaat het voor de rest met het seizoen? Daar has volgens mij best overal op het trainen. Ik ben overal, nou ja, overal is ook overdreven, maar ik ben wel van het optreden. Maar dat duurt helemaal bij het seizoen, hè. In januari begint het en met vastelavond is het afgelopen. Ja, en dan terug naar Spanje. En dan terug naar Spanje, ja, zeker. Hey, hartstikke chic dat ze met is en voor wens je dich een warme zaal, maar dan is het immer. Nou, hè, moet ik wel nog verdienen. Hè. Ja, eerst gaan doen en dan zien we de resultaten wel. Beppie hoeft de bühne maar op te komen. Nou, zo gemakkelijk is het nog niet. Nee, ik doe mijn best, maar dat is... Veel succes. Oké, dankjewel, Jon. Dank je. Het script van Hinger geen Herregodsfort werd nu voor de 2e keer, denk ik, geschreven. De 3e keer al geschreven door de spasminister. Verkousen. Verder dacht ik ga toch niks doen in de vastelovendstijd. Ik ga dat ook maar aan doen. Ja, maar kijk, wenn ze zo gevraagd werd door de heren van Hinger geen Herregodsfort, dan kan ze niet nee zeggen. Want het is zo leuk werk om dat te schrijven.
Ja, vertel eens. Zit zo in Zoetermeer, zit zich dat allen uit te praktiseren? Was zich eens opschrijven? Een keer gewoon zo dat verdelen een beetje, maar het leuke ervan is dat ze nu teksten kennis maken en dat ze dan dat anderen kennen zoals ze zeggen, snap je? Dus er is enig een soort van, nou macht wil ik het niet noemen, maar het is wel jansig spannend om je te schrijven wat anderen zeggen. Dus dat gaat dan immer meer leven. Ik begin immer en dan weet ik nooit precies wat hen gaat. Ja. Dus, zeg maar is dat voor de eerste revue of voor de eerste musical of wat dan nog, wie ze het wil noemen, dat ze tekst schrijven, of had ze dat eens eerder gedaan? Nee, dat was eigenlijk ietsje keer dit. Okay. Ja, ietsje keer. Dus, en dat bevalt mij erg goed. En ben je ook tevreden over het resultaat? Ik ben tevreden. Ik ben nog benieuwd wat het werd. Want dan had ze natuurlijk nog de vrijheid van de regisseur. Dus die strepen natuurlijk ook. En die vinden dat iets minder leuk dan dat en zo. Dus ik ben heel erg benieuwd wat overblijft nu. Dus daar had eigenlijk nog niet echt gezien wat ze ervan had gemaakt? Nee, ik ben al een keer naar de repetitie gegaan. En toen... maar dat is ook alles. Dus ik weet wat het geheel werd, weet ik niet. Ja, dit is nerveus gebeuren, want hoorsteuntje voor de première, dat is wel schön eigenlijk. Maar vier zijn heel erg benieuwd wat de verkozen ervan gemaakt had. Ja. En voor de rest zal ze nog wel een paar optredens had, denk ik. Voor de rest ben ik op 2 of 3 neemt me in Zoetermeer voor Aswoensdag. Gelukkig betaalt dit goed, hoor. Een van de charmes van de Hinger Geen Herregodsfort carnavalscabaret is dat er een live band op de bühne zit. Een toebak-combo. Zal ik dat goed, Simon? Ja. En sinds jaar en dag werd dat allemaal bij je geregeld door de bassist, maar ook dus de regelneef Simon Roelofs. Simon, je bent er wel goed in geslaagd dit jaar, geloof ik. Dat is eigenlijk met de mensen die we zo'n beetje in het netwerk hebben zitten, kom je altijd een heel eind. Hè. Het is de echte muzikale leiding zit bij Joep Servet, die schrijft alle arrangementen. Hoewel het steeds meer is dat, laat ik zeggen, Brian Raats en Maarten Sima op gitaar ook meeschrijven. Want alles moet natuurlijk uitgeschreven worden. En ja, dit jaar is dan Geert weer terug op het honk. Hè. Die is een paar jaar uitgestoken. We hebben, Geert is nog in aan het werken, want hij kan zelfs geen pauze nemen, zien we. Maar het is denk ik niet zo'n tour om die mannen bij elkaar te krijgen voor de band. Nee, het heeft in de jaren een hele goede naam opgebouwd. En het betekent gewoon dat iedereen, laat ik zeggen, hier de sfeer voelt zoals die is. En dat heeft zich ook wel een beetje rondgepraat. Dus in die zin, het wordt goed voorbereid. Het is gezellig achter, het is gezellig op de bühne. We hebben een duidelijk repetitieschema. We overdrijven dat ook weer niet. Hè. Dat moet wel, laat ik zeggen. Ik vind heel erg dat het volkstoneel moet blijven. En dat hoeft allemaal niet zo met grote veren allemaal uit te pakken. Het moet gewoon een soort een volkstoneel blijven. En zo moet de muziek dat ook ondersteunen. Ja. Ja, Hinger Geen Herregodsfort is natuurlijk zo heerlijk wie er wink. Maar vier hele neren samen ons ook helemaal niet ervoor om talent uit Kerkroo de ruimte te geven. En zo hand voor hij Rosela Tarser en Arno Dekkes die een prominente rol in de Vod spelen. Jongens, schön, leuk? Ja, sowieso al. Volgens mij een jaar of 12 officiert voor mij. Dat ik eens hangen ben blijven. En vrij in het begin nog, toen ben je nog langsgekomen en daarna de Raoul nog en zo. Ja. En toen was Kerkroo bliggen toen toch gewoon noodzakelijk. En toen zijn we verblijven. Ik sta weer samen als nergens vuur. Nul en ik hadden 40 jaar geleden al in de revue op de planken gestangen. Weet ze dat nog? Ja. Hey, en nu ben je bij de Vod, Angerwerk bij Kniepa Ploem. Knipperploem. Ja, dus ja, weet je, ik had eigenlijk het zo lang weekend. Het had je door het van vorige week zondag tot en met nieuwste week maandag. Snap je? En ik ben alleen maar met theater bezig. Ja. En even, ik moet zeggen, ik schaam me niet dat ik geen hele op de bühne stond. Dat vind ik geweldig. Want toen merk je toch dat de humor, daar komen ze vuur. Ja, en of dat nu voor de Roger of voor mij is, dat vind ik. Maar aan de andere zijde moet ik zeggen, Sylvia had nog wel geweldig gespeeld. Ja, dat was een klasse debutant. Zeker. Zeg jongens, we zitten nu in de pauze. En in die glansrol kunt nu eigenlijk pas dan in de tweede helft als president.
Wat geeft ze allemaal doen nog? Dat hang ik dich net aan de naas. Blijf maar gewoon kijken, dan weet je nou wat allemaal kunt. Oké. Meinst du nu wirklich nicht, dass der Fritz sich mal verlängern was kommen? Das ist gewoon hinger je naar het voet. Dit doet hij al 15 jaar. In meest is het damals 15. Dit is al 15 jaar dezelfde Schellebrösel. Ja. Der kann sich mal bedenken, was können. Jetzt leed je, jetzt stommen Siever. Jetzt leed je, endlich weer duidelijk wat nu eigenlijk passeerde. Je wint dat soort dingen. Ik zou zeggen, stop maar met deze opname. Daar werden de lui ook, daar kunnen ze geen chocolade van maken. Ja, het is goed. Ga tegen het drinken. Pak een stuk vla. Pak een stuk vla met hou aan. Nee, dat had ze goed. Dank aan de kameraden. Een uur begonnen tot het uitreiken van de zilveren bunt van de SLV hebben we besloten een deze grote orde te verlenen aan Suzy de Laruelle. Suzy, maak ik een eerste reactie van RTV Parkstad, want dit is natuurlijk wel heel erg belangrijk. Wat vindt ze daar nu van? Ja, ik ben gans onder de indruk. Het is fantastisch. Ik voel me heel erg geëerd en ik ben heel erg dankbaar. De wedstrijd heel Watervuur, hè? Het hele Watervuur is... De voelt zich heel erg gepeetskutteld. Ik voel me heel erg gepeetskutteld. Dat klopt, Frits. Ik voel me gepeetskutteld. Ja, nu gaan we de twee makkadoren, gaan we ook nog even bij je... Paul Leo Diamot toch wel enorm tevreden zie. Ja, eigenlijk wel best uur. Dus 4 voor 12 voor alles zo'n beetje verder. Kan ze wel lachen, maar het was spannend. Ik bedoel, heel veel werk. En ja, altijd 4 voor 12 zoals je dat gewend is. Maar alles was in orde dus. Zo gehuurd zich dat toch? Zeker, ja. Goed. Kijk, wat Erlei ook zei, op het laatste moment heel veel dingen. Dat betekent dus dat ze 2 minuten voor 12 nog een schoesteren is. En eigenlijk, vlak voordat de lui opkomen, dat we de laatste dingen nog moeten regelen en nog moeten neerzetten. Maar voor de verdere rest is het een super geslaagd. Ik kan het niet anders zeggen. Dus, en dit wordt de première, dus hierin is extra gefocust en maar goed gevloept. Heerlijk. De lui had zich goed geamuseerd en toch heet het dus. 400 het in ieder geval heel erg gewaardeerd. En ik weet zeker dat het volk wat naar RTV Parkstad gaat kijken in het weekend van 11, 12 februari, die kunnen hem ook nog een slagen. Voor hetzelfde geld. Ja, jongens, hartstikke proficiat. Chic gedaan. Dankjewel. Kom kijk eens in de kist. Ja, Loop eens kijken wat bij je gezuiver is. Loemele, kom hij door met de best net zo verlegen. Ik de pungel aan de woord, dan is een blieden naar de voor. Veld het met, of veld het tegen. Ja, de windvogel en moeilijke gekriks van Poschelij. Met de hartelijke gerust van Loemel, Paul en Loemele. Dank u. Merci. Dat wordt het met de Hergotsfot. Wanneer nu de ganse vuurzaal, de ganse show wil zien, moet er even het weekend van de 11e naar 12e februari, dus zeg maar een week vuurvast, lopen even in de gaten houden bij RTV Parkstad. Dan werd de ganse show uitgezonden. Kijk maar.